Nosso time G5 a 13 diferentes avanços para o que trata e visita de pareja real. E vez mais nos está amplia riba lo que trata e concerto grande dia 20 de novembro próximo. Buxiribana lobira cenário para evento majestuoso dia 20 de novembro para na clausura e visita de nos rei e reina. Zoals we al eerder hebben aangekondigd, dit wordt een van de bijzondere locaties die we tijdens het koninklijk bezoek zullen gebruiken om de koning de diversiteit van Aruba te laten zien, hoe mooi Aruba is en ook hoe out of the box wij dingen kunnen organiseren, in dit geval voor hem. Waarin we eigenlijk voor de hele bevolking natuurlijk ook een feest willen bouwen met ze. En we hebben daarvoor de artiesten uitgenodigd van Aruba, jong talent, gevestigde namen. De namenlijsten hebben jullie inmiddels allemaal gezien, welke artiesten er komen. En ook uit Nederland zullen dus Arubaanse artiesten zich bij ons voegen om een fantastisch feest te maken. Esta etapa e noche aqui já acaba de clapa assim por deslumbrar o público presente. E a noche aqui também lota uno llena com surpresa. Wat we hebben geprobeerd is de ruïne als deel van het decor te gebruiken voor de stage waarop de hele show zal gaan plaatsvinden. Maar een van de dingen die ook belangrijk is dat we hebben geprobeerd om ook de ruïne te betrekken in de show. Er zullen geen optredens op de ruïne plaatsvinden. Maar wat we wel hebben bedacht is dat we bijvoorbeeld een videomapping zullen gaan maken. Een videomapping waarin we juist het verhaal wat ik vorige week vertelde over de geschiedenis van de muziek van Aruba en de dans van Aruba zullen laten zien met videobeelden die geprojecteerd zullen worden op de ruïne. Een bijzondere ervaring mag ik wel zeggen. Ook de surroundings zullen met lichten uitgelicht worden en alles wordt eigenlijk onderdeel van het decor van de show. Dat is voor ons belangrijk, juist omdat dat de pure schoonheid van dit fantastische gebied duidelijk maakt. En uiteraard zullen we op het laatst met een enorme klap eindigen, want we hebben gezegd, ze bezoeken Aruba als laatste land van het Caribisch deel van het Koninkrijk. And we will go out with a bang. Esa aqui está exactamente lo que também sucedeu ahora com a final de noite que apresentar fantástico show de vuurwerk para e tour por Goza DJ. Também para lo que trata algum outro inquietud tocante ruína mes, Mr. Bisa que está donando realce a patrimônio nacional. Prometo que nós decidimos de bem que não para esse evento que não, me mesmo de pessoas com certa inquietud over die gebouw, sobre nós não sabemos que para Ronnie nós, subsequentemente nós pedimos DTI, Monumentenfonds, então algo também, então bem inspecte lugar, então tudo acontece na bem hobby simples, se é tal que não acaba para tantíssimo aina door die bosa mal tempo, llovida, turistas na mesmo que subir lugar, bosa nos mesmo acostumbrados com nós subir tudo pedra nem com nós que então, se está de concern com essa aquilo por afetar se está absolutamente não verdade. Nós check, nós se tudo berekening não, é mais stage accurado, ora você cana come, não você vai ver que stage traz uma forma que está que praticamente não está touch edifício mesmo. É mais, se você na outras ruínas na rond mundo, está é tipo de steigerbouw que não está implementado em lugar que não para proteger o lugar. So me saco tem hope considerando que está concern que sabe, pero me quero eigenlijk poner toda inquietude nem na rust, we zeggen sei agora hope bom in de gaten genomen, que não está bij nenhum dano. Evento lota uno que dura 75 minutos. También lo combina diferentes músicos y diferentes géneros de música. Aparte de diferente otra actividad que está tomando lugar durante la visita de pareja real, el concierto aquí está culminación, camina te invita al pueblo de Aruba entero para bien presenciar un momento histórico.